Hate blowed guts de nog steeds over de steen van de Palatine, toon de soldaten het verminkte lijkam door de straten van Rome sleepten. Hate was Mart 22 no Christus en wat daarover bleef van de meest controversieel. Keizer in de Romeinse geschiedenis was nauwelijks te herkennen onder de lagen modder, juren en uitwerpselen die de wodende menigte over de stoffelijke resten had gegooid. Maar 4 jaar eerder, toen de gouden kloken door de Syrische tempels weer klonken en de miragurde gangen van de macht vulde, regeerde deze jonge man met amandelvormige ogen en geparfumeerd haar over het grootste rijk dat de wereld ooit had gekend. Zijn naam was Marcus Aurelius Antoninus Augustus, maar de geschiedenis zou hem voor altijd herinneren als Heliogabalus, de keizer die het aandurfde niet alleen de eeuwenoude tradities van Rome uit te dagen, maar de aard van de keizerlijke realiteit zelf. Toen de eerste zonnestralen door de purperen zijden gordijnen van zijn zomerresidentie schoten, werd Heliogabalus wakker, zijn gezicht nog getekend door de tranen van de voorgaande nacht. Het was de zomer van 27 meeste na Christus en op 18-jarige leeftijd droeg de keizer al de last van een rijk dat zich uitstrekte van de Atlantische Oceaan tot aan de Eufraat. Maar die ochtend, terwijl zijn vingers trilden toen hij de gouden lokken van zijn voorhoofd wegduwde, was er slechts één gedachte die zijn geest beheerste: Heracles was onderweg. Het verre geluid van hoefslagen weerklonk door de keurige tuinen van het keizerlijke landgoed, vermengd met het ochtendgezang van pauwen die vrij door de marmeren binnenplaatsen liepen. Heliogabalus stond op, zijn blote voeten raakten de koude vloer versierd met mozaïeken die scènes uit de Syrische mythologie afbeelden. Zijn handen, versierd met smaragd en saffieren ringen, trilden niet van de kou, maar van een vooruitzicht dat grensde aan wanhoop. Door de open ramen mengde de geur van rozen en jasmijn zich met de geur van zwettende paarden en leer, een teken van de nadering van de stoet die de man met zich meebracht, die de obsessie van de jonge keizer was geworden. Heracles was niet zomaar een slaaf, geboren in de vlakten van Caria. Was hij opgegroeid in de arena's als wagenmenner, de teugels van de paarden beheersend met een behendigheid die de menigte in Rome deed brullen van plezier. Zijn lichaam, gevormd door het leven onder de brandende zon van de hippodroom, vertoonde littekens die verhalen vertelden van glorie en overleving. Zijn ogen, groen als de stormachtige Middellandse Zee, bezaten een intensiteit die zelfs de meest ervaren senatoren verontrustte. Toen Heliogabalus hem voor het eerst zag, rasen in zijn wagen langs de muren van het Circus Maximus, voelde hij iets breken in zijn borst, een gevoel dat hij nooit had ervaren in zijn jaren omringd door keizerlijke luxe. De passie die op dat moment ontstond was niet alleen vleeselijk verlangen, maar een wanhopige honger naar iets dat de keizerlijke macht hem nooit kon geven: authenticiteit. Heliogabalus, opgevoed tussen Paleis en de pompeuze rituelen van de zonnegod, zag in Heracles alles wat hij zelf nooit kon zijn. Vrij, echt, ontembaar. De keizer, gewend om al zijn grillen met een simpel gebaar te krijgen, ontdekte voor het eerst de bittere smaak van kwetsbaarheid. De maanden die aan die zomer voorafgingen werden gekenmerkt door een gevaarlijke dans tussen macht en passie. Heliogabalus begon de races te bezoeken met een regelmaat die zijn raadgevers alarmeerde, altijd smoesjes verzinnende om aanwezig te zijn wanneer Heracles meedeed. Zijn inzetten werden legendarisch, hele fortuinen ingezet op één enkele ras, niet uit liefde voor het spel, maar uit de noodzaak om dicht bij het object van zijn obsessie te zijn. De geruchten verspreidden zich door de gangen van de Palatijn als een lopend vuurtje. De keizer was verliefd op een slaaf. De eerste keer dat ze elkaar alleen ontmoetten was op een verstikkende augustusmiddag, toen Heliogabalus Heracles liet roepen naar zijn privévertrekken onder het mom van het bespreken van verbeteringen aan het Circus Maximus. De wagenmenner kwam de keizerlijke zaal binnen met de houding van iemand die zijn eigen kracht kende, zijn voeten bekleed
met eenvoudige leren sandalen, die contrasteerden met het gepolijste marmer, dat het licht van honderden olielampen weerspiegelde. Heliogabalus, gekleed in een zijden gewaad dat meer op een jurk leek, observeerde elke beweging van de man die zijn kwelling was geworden. Je weet waarom je hier bent, mompelde de keizer, zijn stem geladen met een kwetsbaarheid die hij nooit had toegestaan dat anderen waarnamen. Hierocles, met zijn armen gekruist over zijn naakte, gebruinde borst, knikte alleen maar. Ik ben hier niet om over paarden te praten, Caesar, antwoordde hij, zijn stem schor van het stof van de arena's. Ik ben hier omdat jij mij net zo hard nodig hebt als ik mijn vrijheid nodig heb. Op dat moment werd het lot van beiden voor altijd bezegeld. Heliogabalus, gewend om legioenen te bevelen en wetten uit te vaardigen, zag zichzelf op zijn knieën voor een man die juridisch gezien niets meer was dan keizerlijk eigendom. Hierocles ontdekte op zijn beurt dat zijn broedkracht zelfs de wil van een keizer kon breken. De relatie die uit die ontmoeting voortkwam was een compleet omkering van de natuurlijke Romeinse orde, de slaaf die de meester domineerde, de veroverde die de veroveraar onderwierp. De weken die volgden waren een wervelwind van geheimhouding en schandaal. Heliogabalus zonk Hierocles niet alleen de vrijheid, maar ook adellijke titels die de senatoren bijna deden stikken in hun wijn. De ex-slaaf werd benoemd tot Praetoriaanse prefect, een positie die traditioneel adellijke afkomst en tientallen jaren militaire dienst vereiste. Maar wat Rome echt schokte was de ceremonie die Heliogabalus organiseerde op een avond met volle maan in de privétuinen van zijn villa. Onder een paviljoen, versierd met gouden stoffen en verlicht door 1000 geurende kaarsen, wisselden Heliogabalus en Hierocles geloven uit in een ceremonie die de keizer aandrong op te noemen als een huwelijk. Latere historici zoals Cassius zouden het evenement beschrijven met een mix van afschuw en fascinatie. De Romeinse keizer, gekleed als een Syrische bruid, die eeuwige trouw beloofde aan een voormalige slaaf, die nu de insignes van de hoogste Romeinse adel droeg. De getuigen, een zorgvuldig geselecteerde groep van loyale hovelingen en doodsbange ambtenaren, keken zwijgend toe terwijl Heliogabalus een keizerlijke ring, hetzelfde type ring dat traditioneel verbonden was aan verbintenissen tussen rijken, aan de vinger van Hierocles schoof. De huwelijksreis die volgde werd niet doorgebracht in een discrete villa, maar in de keizerlijke vertrekken zelf op de Palatijn. Heliogabalus, in een gebaar dat alle conventies tartte, kondigde zijn unie publiekelijk aan en eiste dat Hierocles behandeld werd met de eer die een keizerlijke echtgenoot toekwam. De voormalige wagenmenner, nu gekleed in een purperen toga en dragend de symbolen van macht, wandelde door de heilige gangen, waar ooit alleen keizers en hun directe familieleden mochten komen. Als je gefascineerd bent door deze verhalen, die de duistere en verrassende aspecten van de oude geschiedenis onthullen, abonneer je dan op ons kanaal en activeer het belletje voor meldingen. We duiken diep in de mysteries van het verleden, graven verslagen op die schoolboeken liever verbergen, en brengen verhalen die ons perspectief op beschavingen die we dachten te kennen volledig veranderen. Elke video is een reis door de meest verontrustende en fascinerende aspecten van de mensheid en je wilt er geen en missen. Gedurende die zomer- en herfstmaanden veranderden de keizerlijke vertrekken in een theater van passies en omkeringen. Heliogabalus, die in het openbaar de persona van een almachtige keizer behield, nam in het geheim een rol aan die zelfs de meest liberale Romeinen zou schokken. Hij kleedde zich in de traditioneel vrouwelijke kleding van de Syrische provincies, lange tunieken geborduurd met gouden draden, delicate sluiers, die gedeeltelijk zijn gezicht bedekten, juwelen die zachtjes tinkelden bij elke beweging. Hierocles nam daarentegen een dominante houding aan die ervoor zorgde dat bedienden hun ogen neersloegen als hij voorbij liep. De ochtenden begonnen met uitgebreide rituelen.
Heliogabalus stond voor zonsopgang op om persoonlijk het bad van Hierocles voor te bereiden, waarbij hij aromatische oliën uit India mengde met blaadjes van Damascene rozen. Zijn handen die decreten ondertekende, die miljoenen levens beïnvloeden, trilden nu van genoegen, terwijl hij de gespierde schouders wreef van de man, die hij als zijn heer had uitgekozen. De geurige damp steeg op langs het gepolijste marmer. Terwijl de keizer in het oud-Cyrus woorden van aanbidding fluisterde, die Hierocles met een bijna goddelijke vreedheid lieten glimlachen. Na het bad volgden de uitgebreide maaltijden. Heliogabalus had de traditionele keizerlijke koks ontslagen en vervangen door Griekse en Syrische culinaire experts, die de favoriete gerechten van Hierocles bereidden. De keizer zat aan de voeten van zijn echtgenoot en voedde hem met geschilde druiven en perzikpaardjes gedrenkt in honing, terwijl verborgen muzikanten achter schermen melodieën speelden, die weergalmden over de vlakten van Hierocles' geboortestreek. Het contrast was verontrustend. De machtigste man ter wereld gedroeg zich als een verliefde concubine, maar het was tijdens de nachten dat de ware aard van hun relatie zich in al zijn verontrustende complexiteit openbaarde. Heliogabalus had zijn vertrekken laten versierd met een bizarre mix van Romeinse keizerlijke symbolen en intieme artefacten die zijn nieuwe identiteit weerspiegelden. Gouden adelaars deelden de ruimte met gepolijste bronzen spiegels, waarin de keizer zijn eigen transformatie gadesloeg. Standbeelden van Jupiter in Mars contrasteerden met altaren gewijd aan Oosterzee vruchtbaarheids, godinnen, waardoor een sfeer ontstond die tegelijkertijd heilig en profaan was. De brieven die Heliogabalus in deze periode aan zijn moeder Julius Oemius schreef onthullen de diepte van zijn psychologische transformatie. In een van die brieven, bewaard door later chroniekschrijvers, verklaarde hij: Moeder, ik heb eindelijk mijn ware plaats in het universum gevonden. Niet als keizer, maar als trouwe dienaar van wie werkelijk het recht heeft te regeren. De taal, doordrenkt met mystieke verwijzingen naar Syrische zoneculten, suggereert dat Heliogabalus zijn onderwerping aan Hierocles niet alleen zag als romantische passie, maar als de vervulling van een kosmisch lot. Hierocles paste zich op zijn beurt met een natuurlijkheid aan zijn nieuwe rol aan die nabijgelegen waarnemers alarmeerde. De voormalige slaaf begon direct te bevelen uit te vaardigen aan keizerlijke ambtenaren, reorganiseerde de Praetoriaanse garde volgens zijn persoonlijke criteria en ging zelfs zover dat hij vergaderingen van de Senaat voorzat in afwezigheid van Heliogabalus. Zijn houding tijdens deze gelegenheden was die van een brute autoriteit, zijn groene ogen scanden de gezichten van de senatoren met dezelfde minachting die hij ooit voor ongehoorzame paarden had gereserveerd. Wat de getuigen het meest verontrustte, was de natuurlijkheid waarmee beiden hun nieuwe rollen hadden aangenomen. Heliogabalus, die op 15-jarige leeftijd de executie van ervaren generaals had bevolen, vroeg nu toestemming aan Hierocles om de meest triviale beslissingen te nemen. De voormalige waringmenner, die jarenlang in voortdurende angst voor de dood in de arena's had geleefd, besliste nu over het lot van hele provincies met dezelfde gemak waarmee hij koos welke wijn hij tijdens het diner zou drinken. Tijdens de winter van 1440 na Kruis bereikte de situatie een kritiekpunt toen Hierocles officiële erkenning van zijn status begon te eisen. Niet tevreden met de eretitels die Heliogabalus hem had toegekend, drong hij de keizer ertoe aan om formeel geadopteerd te worden in de keizerlijke familie. Het voorstel dat de Senaat bereikte via een door Heliogabalus ondertekend decreet veroorzaakte zo'n opschudding dat verschillende senatoren tijdens de zitting flauw vielen. De adoptie zou betekenen dat Hierocles niet alleen keizerlijke echtgenoot zou worden, maar een potentiële erfgenaam van de troon.
Een voormalige slaaf, geboren in een afgelegen provincie, zou theoretisch het Romeinse Rijk kunnen regeren. Het idee was zo radicaal dat zelfs de meest onderdanige hovelingen begonnen te fluisteren over de noodzaak van een goddelijke of militair. Het was in deze periode dat de eerste tekenen van Heliogabalus' geestelijke instabiliteit onmiskenbaar werden. Getuigen melden dat de keizer urenlang met spiegels sprak, gezichtsuitdrukkingen oefende die hij als meer vrouwelijk beschouwde. Hij liet de beste Alexandrijnse artsen naar het paleis halen voor consultaties over procedures die zijn transformatie konden voltooien. De details van deze consultaties, bewaard in fragmenten van papieren die in de 20e eeuw werden ontdekt, onthullen een obsessie die veel verder ging dan romantische liefde. Heliogabalus zag zichzelf niet alleen als de echtgenoot van Hierocles, maar als een vrouw die in het verkeerde lichaam was geboren. Zijn ochtendgebeden, gericht tot de Syrische zonnegod Heliogabalus, bevatten smeekbeden voor een complete fysieke transformatie. Hij bood enorme fortuinen aan elke arts die de fout van de goden kon corrigeren. De groeiende frustratie over de beperkingen van de oude geneeskunde woede die zich manifesteerde in steeds frequenter wordende uitbarstingen van geweld. Hierocles, die de geestelijke achteruitgang van zijn echtgenoot observeerde, begon voor zorgsmaatregelen te nemen. Volgens verslagen van huisslaven hield hij altijd een dolk verborgen onder zijn kleren en had hij zijn loyale wagenmenners opgedragen om gezadelde paarden in de buurt van het paleis te houden. De passie die hem aanvankelijk had gefascineerd, was veranderd in iets gevaarlijks, onvoorspelbaars. De druppel viel in februari 200 en Tiber, toen Heliogabalus zijn voornemen aankondigde zich te onderwerpen aan een Syrisch ritueel dat volgens zijn geloof zijn fysieke transformatie zou voltooien. De procedure, die castratie en daaropvolgende experimentele operaties omvatte, zou plaatsvinden in het paleis voor het keizerlijke hof. De datum werd vastgesteld op de volgende nieuwe maan en symboliek die de keizer cruciaal achtte voor het succes van de operatie. Het nieuws verspreidde zich als een lopend vuurtje door de Praetoriaanse kampen. Soldaten die de keizer trouw hadden gezworen, begonnen zich openlijk af te vragen of ze nog steeds een man dienden of iets dat de natuur zelf tartte. De hogere officieren, van wie velen onder vorige keizers hadden gediend, kwamen samen in geheime bijeenkomsten die alle kenmerken van een samenzwering droegen. Julia Somias, Heliogabalus' moeder en een van de invloedrijkste vrouwen van het Rijk, besefte dat de macht van de Syrische familie aan het instorten was. Haar pogingen om in te grijpen werden met vijandigheid ontvangen door zowel Heliogabalus als Hierocles, die in de keizerenmoeder een bedreiging voor zijn invloed zag. In een brief bewaard door historica Julia Domna schreef: Somias, mijn zoon bestaat niet meer. Wat Rome nu regeert is een schepsel dat ik niet herken, gedreven door passies die zelfs de goden niet begrijpen. De spanning bereikte zijn hoogtepunt toen Heliogabalus in een van de laatste daden van zijn bizarre huwelijksreis besloot Hierocles tot mede-keizer te benoemen. Het decreet, opgesteld in het Grieks en het Syrisch naast het traditionele Latijn, verklaarde dat de goden door hemelse tekenen hadden geopenbaard dat het Rijk geregeerd moest worden door een goddelijke unie. Hierocles zou officieel gekroond worden tot Augustus met volledige keizerlijke macht in een ceremonie gepland voor de Kalenda, Marcia. De reactie was onmiddellijk en gewelddadig. In de ochtend van 6 maart 14 maart viel een groep Praetorianen onder leiding van Centurio Marcus Aurelius Alexander de keizerlijke vertrekken binnen. Ze vonden Heliogabalus en Hierocles nog slapend aan, hun lichamen verstrengeld onder zijden Syrische gordijnen.
De keizer werd het eerst wakker, zijn amandelvormige ogen verweet van schrik, toen hij de ontblote zwaarden zag reflecteren in het licht van de olielampen. Soldaten van Rome, schreeuwde Heliogabalus, zijn stem brak, terwijl hij probeerde een keizerlijke pose aan te nemen, zelfs gekleed in slechts een doorschijnende tuniek. Vergeet je aan wie je de eed hebt gezworen. Alexander, een veteraan van Donau-veldslagen, spuugde op de marmeren vloer, voordat hij antwoordde: wij hebben de eed gezworen aan een Romeinse keizer, niet aan een afwijking die schande over de adelaars heeft gebracht. Hierocles werd wakker bij het geluid van de stemmen en begreep onmiddellijk de situatie. Zijn training in de arena's nam het over, hij rolde opzij, pakte een decoratief mes van het nachtkastje en nam een gevechtspositie aan. Voor een moment keken de ex-wagenmenner en de centurio elkaar aan, twee roofdieren die elkaar herkenden. Jij eerst, slaaf, mompelde Alexander, zijn gladius gericht op Hierocles' blote borst. Wat volgde was een bloedbad dat de heilige marmers van de Palatijn bevlekte. Hierocles vocht met de wanhopige woede van iemand die de dood van dichtbij kende, maar hij was omringd door professionele soldaten in volledige bepansering. Zijn geïmproviseerde lemmet wist de keel van een praetoriaan door te snijden voordat 3 zwaarden hem tegelijkertijd doorboorden. Hij viel op zijn knieën, bloed stroomde uit zijn mond, terwijl zijn groene ogen de glans verloren die een keizer had gefascineerd. Heliogabalus schreeuwde als een gewond dier toen hij zijn geliefde zag sterven. Hij wierp zich over het nog warme lichaam van Hierocles, zijn kleine handen probeerden de wonden te stelpen die al niet meer uitmaakten. Dood mij ook, smeekte hij de soldaten, zijn tranen mengden zich met het bloed op de vloer. Ik kan niet zonder hem leven, ik wil niet regeren zonder hem. Alexander observeerde de scène met een mengeling van walging en medelijden. De jongeman die snikte over het lijk van een ex-slaaf was, slechts een paar jaar eerder, begroet als de redder van Rome. Nu leek hij slechts een gebroken kind, verdwaald in passies, die niet alleen zijn geestelijke gezondheid, maar ook de waardigheid van het rijk zelf hadden vernietigd. De executie van Heliogabalus was snel en brutaal. De soldaten gunden hem niet eens de traditionele laatste woorden van de veroordeelden. Zijn smeekbeden werden overstemd door het geluid van zwaarden die vlees sneed en botten brak. Toen alles voorbij was, lagen de lichamen van de keizer en de ex-slaaf verstrengeld in hetzelfde bloed, verenigd in de dood zoals ze in het leven waren geweest. Een unie die hen beiden alles had gekost wat ze bezaten. De praetorianen sleepten de lijken door de gangen van de Palatijn, vervolgens door de straten van Rome, waar de bevolking zich bij het macabere spektakel voegde. Het lichaam van Heliogabalus, ooit geparfumeerd met de duurste oliën uit het oosten, was nu bedekt met modder en puin. Hierocles, die de glorie had gekend van menigten, die zijn naam schreeuwden in de hippodromen, werd gereduceerd tot een anoniem lijk, dat werd vertrapt door dezelfde plebebe die hem eerder had toegejuicht. Het uiteindelijke lot van hun lichamen onthulde de totale minachting van Rome voor die onmogelijke verbintenis. Naampersoon werd in de Tiber geworpen, de heilige wateren verwierpen het lichaam dat dagenlang dreef tot het werd opgegeten door vissen en aaseters. Naampersoon toe, werd verbrand op een gewone brandstapel, zijn zonder ceremonie of rouw door de wind verspreid. Julius Solmius, die haar zoon tot het laatste moment probeerde te verdedigen, werd op dezelfde dag vermoord. Haar lichaam, aangetroffen in de palace met meerdere mestiken, suggereerde dat ze dapper het gevochten voordat ze bezweek. Met haar dood kwam een einde aan de Syrische dynastie die bijna 2 decennia lang Rome had gedomineerd, een einde dat gewelddadig en definitief was.
In de maanden die volgden, wisten systematische campagne van damnatio memoria bijna alle sporen van het bewind van naam persoon uit. Zijn beelden werden neergehaald en tot poeder geslagen. Zijn decreten werden nietig verklaard. Zijn naam werd van openbare inscripties geschrapt. Rome probeerde wanhopig de 4 jaar te vergeten waarin een jonge Syriër al hun fundamentele zekerheden had uitgedaagd. Maar sommige dingen konden niet worden uitgewist. In de tavernes van de buitenwijken fluisterden veteranen verhalen over de keizer die zich als vrouw kleedde en met een slaaf trouwde. In bordelen verzonnen prostituees steeds meer uitgewerkte versies van de keizerlijke huwelijksreis, waarbij feiten werden vermengd met fantasieën die hun klanten schokten en opgewonden maakten. In de filosofische scholen gebruikten meesters het verhaal van naam-persoon als het ultieme voorbeeld van de corruptie die absolute macht kan veroorzaken. Naam-persoon Tvi werd paradoxaal genoeg meer herinnerd dan zijn keizer. Zijn verhaal van slaaf tot keizerlijke minnaar, van wagenmenner tot bijna keizer, werd legendarisch onder gladiatoren en renners in het Circus Maximus. Sommigen zagen in hem een voorbeeld van hoe talent en schoonheid iemand naar de hoogten van de macht konden verheffen. Anderen beschouwden hem als een les over de gevaren van buitensporige ambitie. Latere historici, met name Dio Cassius en de Historia Augusta, bewaarden fragmenten van dit buitengewone verhaal, hoewel altijd gefilterd door morele en politieke vooroordelen. Hun beschrijvingen van de excessen van naam-persoon onthullen evenveel over de beperkingen van hun eigen tijd als over de gebeurtenissen die ze wilden documenteren. Zij zagen afwijking waar misschien gewoon een andere manier van liefhebben en zijn was. Eeuwen later, toen het Romeinse Rijk slechts een herinnering was en het christendom de Middellandse Zee beheerste, kreeg het verhaal van naam-persoon in en naam-persoon Tvi nieuwe lagen van betekenis. Voor sommigen werd het een voorbeeld van de decadentie die Rome ten onder liet gaan. Voor anderen een parabel over de gevaren van het uitdagen van de door God ingestelde natuurlijke orde. Maar misschien is de diepste interpretatie de eenvoudigste: 2 mensen, gescheiden door alle afgronden die een hiërarchische samenleving kon creëren, vonden in elkaar iets dat macht, klasse, afkomst en zelfs geslacht oversteekt. Dat die ontdekking hen beiden het leven kostte, doet niets af aan de betekenis ervan. Integendeel, het geeft het een tragische dimensie die door de millennia heen weer klinkt. Naam-persoon stierf op 20-jarige leeftijd, na slechts 4 jaar te hebben geregeerd. Naam-persoon Tvi was nog jonger, waarschijnlijk 18 of 19 jaar oud toen de Praetoriaanse zwaarden zijn leven beroofden. 2 jonge mannen die, onder andere omstandigheden, een lang en vol leven hadden kunnen leiden, werden vernietigd door het onvermogen om hun gevoelens te verzoenen met de verwachtingen van een samenleving die afwijkingen niet tolereerde. Hun huwelijksreis, die bedwelmende maanden waarin de keizerlijke macht werd gebruikt om een ruimte te creëren waar de normale regels niet golden vertegenwoordigd, een van de meest radicale experimenten uit de oudheid. Het was een wanhopige poging om een alternatieve realiteit te creëren waarin liefde kon zegevieren over traditie, waar passie eeuwenoude hiërarchieën kon herdefineren, waar 2 jonge harten rust konden vinden in een wereld die gebouwd was op dominantie en onderwerping. Het falen was onvermijdelijk, maar het gebaar blijft, ergens in de ruïnes van de Palatijn, waar moderne toeristen over marmer lopen, dat ooit getuige was van onmogelijke liefdes, weer klinkt nog steeds het spook van dat buitengewone verhaal. Naam-persoon in en naam-persoon Tvi, keizer en slaaf, geliefden en slachtoffers, blijven verenigd in een legende die onze meest fundamentele categorieën over macht, liefde en identiteit uitdaagt. Misschien gaat de ware les van hun verhaal niet over de gevaren van overtreding, maar over de prijs van authenticiteit in een wereld die maskers verkiest. Zij kozen ervoor om zichzelf te zijn,
zelfs wetende dat die keuze hen zou vernietigen. Zat moed in die beslissing en moed die geen enkel Romeins leger kon evenaren. Toen de laatste Pretoria aan zijn zwaard schoonmaakte op het bloedbevlekte marmer, en toen de laatste druppels van de Tiber de stoffelijke resten van de jonge keizer meenamen, was iets fundamenteels over de menselijke natuur onthuld. Het maakt niet uit hoeveel wetten worden geschreven, hoeveel tradities worden vastgesteld, hoeveel hiërarchieën worden opgebouwd, het menselijk hart blijft ontembaar, in staat tot daden die alle logica en conventie tarten. Naam persoon in en naam persoon twee stierven jong gewelddadig, veracht door hun tijdgenoten, maar hun verhaal overleefde, overgebracht door vijandige chroniekschrijvers, bewaard in archeologische fragmenten, vereeuwigd in gefluisterde legendes. Zij bereikten iets dat maar weinig keizers bereikten, zij werden onvergetelijk. Uiteindelijk is dat misschien wel de meest compleet overwinning van allemaal. Rome probeerde hun herinnering uit te wissen, maar maakte hun lekende alleen maar krachtiger. Het probeerde hen tot schande te veroordelen, maar creëerde een mythe die nog steeds nieuwsgierige geesten fascineert en verontrust, 2000 jaar later. De keizer die zich als bruid kleedde en de slaaf die bijna keizer werd, overstegen hun eigen dood en werden eeuwige symbolen van de oneindige complexiteit van het menselijke verlangen. Hun bizarre huwelijksreis, met al zijn mix van macht en onderwerping, traditie en revolutie, liefde en vernietiging, blijft een van de meest buitengewone episodes uit de menselijke geschiedenis, en herinnering dat, zelfs in de donkerste momenten, altijd de mogelijkheid is dat iemand het onmogelijke kiest, en door dat te doen, waarheden over onszelf onthult die we liever verborgen zouden houden.